Mijn allerliefste Minke. Het is vandaag dinsdag. En nog heb ik sinds verleden week geen post gehad van jou, lieveling. Lieve Jaap, het is alweer woensdag en maandag heb ik nog een brief geschreven. Dat heb je als je zondags niet schrijft. Vanmiddag heb ik weer een brief van je gekregen. Wanneer is die brief schreven? Dat is al even in dat deze onder mij schreven is. Ik ben hier in het begin. Oh ja, vanmiddag na het eten kreeg ik je tweede brief van 28 maart. En ik was blij dat je weer brieven... Zij schreven mij te rijden en ik schreef haar te rijden. Je moet jezelf voorstellen dat je 20 jaar bent. Hè? En dat je, nou ja, een farm hebt, dat je van horen. En je gaat dan voort. En je weet net, tot de laatste dag eigenlijk net eens wanneer je naar huis kunt. Hoe belangrijk zijn die brieven voor jou? Dat weer alles. Alles, daar leven je op. Daar leven je op. Ja, en dat kost die verlangst in uitje. Hè? Uitrieën. Wat is nou de historische waarde van deze brieven? Nou, de waarde zit hem vooral in een paar dingen. In het vaste plak, het bent totaal 1920. De brieven zijn van beide kanten bewaren bleven. Ze schreeuwen over van alles en nog wat. Dingen als het leeuwen, over de familie, over dwarpsgenoten, als werd Minke een soort schreeuwt, over de leefde, over het verlangen naar elkaar. Dat komt eigenlijk in al die brieven weer om en dat maakt het wel heel bijzonder. En dat jouwt inderdaad een mooi tijdsbeeld, ja.